Ja, goeiedag, plaatsprekers. Ik heb de studio weer in elkaar gedraaid. Het moest me een keer weer gebeuren, want het is aan een heel zette leren en ik heb er geen vaste lijnen in. En dat hoef ik helemaal niet, want dat mag ik helemaal zelf weten. Maar, ja, hoe doe je dat nou eigenlijk? Plaat duur, jong. Want daar heb ik altijd mooi vol van. Maar, ja man, laat dan ook eens een keer weten hoe doen het. Nou, goed, daar gaat het. Ik heb er natuurlijk zelf geen ervaring met, maar ik kan ook wel wat aan de handen doen, zodat je er misschien aan zou gaan denken. Nou, een van de dingen, dat kan ik ook trekken wat uitduitsen, dat is natuurlijk immer gewoon plat met de wichterkeuien. En met wichter, in mijn dialect is wichter, dat staat voor alle kinderen. Dat is toevallig zo eruit. Je hebt bepaalde dialecten die het zingt, de jongens en de wichter, maar bij ons staat wichter voor alle kleine kinderen. Waarom? Ja, dat weet ik niet. Is ook niet belangrijk, maar in ieder geval kan je het daar eens plat met. En dat kan heel natuurlijk. Ik ken er toevallig ene die dat heel stevig doet. Is nu met vakantie, als ik naar de hier biervragen, maar helaas, hij zit in Kroatië, dus naar Ernevoort. Ja, dan kan je het heel natuurlijk gewoon alle dagen, ieder ogenblik gewoon plat met de wichteren, met de kleine kinderen. En dat doet heel natuurlijk en ja, dat is helemaal niet vreemd voor die wichter en die weet het ook gewoon niet anders. Dus eind maar gewoon vanaf begin af aan gewoon dood, dan maakt dat niks uit wat voor een sprake en met die wichter doet. Kijk, verstaat van die wichter, dat heb ze of dat heb ze niet. En dat heeft niks te maken met of ze plat dood of niet. Mijn favoriete voorbeeld is natuurlijk Dick Wessels, Udriessen. Miljardairen worden. Ik kan zeggen, een van de meest economische slaagde figuren uit Nederland. Kan je zo plat aan een dupje, zo plat riesen als elkaar. Maar het is hem wel lukt, want het gaat om de dingen die je doet en niet om de sprake die je gebruikt. En dus kun je net zo goed plat aan een oorwichtere duur geven. Want dat is de enige wijze waarop aan onze sprake blijft bestaan, is dat je duur geeft aan het volgende geslacht. Nou, ja, hoe doe je dat dan? Nou, ik had net al de ene figuur dat het stevast altijd overal doet en dat hoeft helemaal niet. Ja, hoeft er niet dikke bouwen op te liggen of zo. Dat je echt heel duidelijk. En nu zal ik eens een duidelijk plat met hoeken. Nee, hij zegt gewoon dingen van: hey, los kijk, wat hij de kleren voorschrijft. Kom dus hier. Of ga eens naar Rumoer. Jongens, nood is niet zo vervelend. Kom dus hier. Dat soort dingen. En dan is voor die wichteren heel normaal. Hier vertelt ons maar eens. Wat even daar op de scholen doen. En als je gewoon met die wichter plat kijkt, is er niks aan de hand. Voor haar is dat heel normaal, die weet gewoon niet anders. En alle sprakenonderzoekers hebben een mond vol van hoe belangrijk het is om de wichter in 2 spraken of meer groot te brengen. Want dat is goed voor haar hasses, voor haar cognitie, zoals dat dan heet. En dat kunt alle spraken weer, meestal gaat de onderzoeken oude grote spraken als Engels en Nederlands of Engels en Duits of Duits en Nederlands of Japans of Chinees of wat voor immigrantenspraken je ook hebt hier in deze contrain. Dat is heel gezond voor de hasses en voor de ontvankelijkheid voor spraken. Dus waarom zou je dat niet doen in de spraken die je hebt? Dan zingt heel veel leu, ja, als ik hellig zin, dan doe ik wat plat met de wichteren. Nou, mooi is dat. Dan heeft die wichter dus altijd een idee bij die spraken. Zo gauw als je hellig zint, dan ga je plat kijken. Dus plat is voor als je hellig zint. Plat is voor negativiteit. Een beetje hetzelfde zoals in Nederland het beeld is ontstaan dat Hoogduits enkel voor hellige leur is. En dat het een schreeuwerige sprake is omdat op de televisie enkel maar films ziet van schreeuwerige soldaten, nazi's uit de Tweede Wereldoorlog. Ja, geen wonder dat lui dan slecht oude gaan denken. Dus, en het is heel lastig om dat op een latere tijd weer te draaien. Stelt nou dat je denkt van, ja, goed, ik wil ze ook wel fatsoenlijk Hollands leren. Of dat wil ik er ook mee kunnen. Nou, dat kan je ook doen. Je kunt ook bijvoorbeeld afspreken dat je op een vaste tijd, op een vaste dag,
platkeert. Weet ik wat, vrijdag platte vrije taak. Volgens mij ook al wel eens een keer erover gehad. In ieder geval, ja, niet op deze podcast, maar hij weltspraak een beetje volgt, dan kom je dat wat tegen. Ja, waarom doe je dat niet? Op vrijdag kuieren wie plat met de wichter? Of waarom doe je het niet zo dat een Hollands kuiert of Duits met de klein en de ander stevast plat? Of waarom doe je niet dat je in een bepaalde situatie plat kuiert? Zo van, nou vandaag gewoon naar school. Of bij de grote hond, dat doe je altijd plat. Of noem maar op. En trouwens, ja, het gaat er ook om dat je dat met elkaar doet. Met elkaar moet die sprake in staat houden. Dat moet niet, maar als je dit lust net met elkaar dat je dat wilt. Ja, als je dat wilt, dan moet je ook met elkaar moet je dat in staat houden. Dan moet dat niet alleen van de oren afhangen, maar dan moet je dat als oren ook kenbaar maken dat hij dat belangrijk vindt, dat anderen dat ook doet. Want vooral de oudere generaties, die zitten opgegroeid met van, ja, plat is wel mooi, maar, of eigenlijk plat is helemaal niet mooi. En nou, dan moet je niet met de wichter kuien. Maar zo gauw wat, als er een voorbij komt dat onder de 1,20 meter is, dan gaan ze automatisch over op Hollands. Dus dat moet je gewoon niet doen. Je moet er gewoon stevig plat mee kuien. En het moet ook gewoon natuurlijk wezen. Maar overal waar je komt, nu weet ik dat het in Duitsland anders is als in Nederland. Maar als je in Oost-Nederland, in Neder-Saxenland komt, dan is het vooral bij ons in Twente nog wel gebruikelijk. Als je in een winkel komt, dan maakt het niet uit dat je daar plat kuiert. Dat kan gewoon. Dus, maar als je dat van jezelf, als je daarvan voelt dat dat niet kan, dan zou je dat ook niet durven of niet doen. Dus ja, maar dan moet je hem doorheen. Als je dat gewoon doet, dan zul je vaker van hem dat hoe vaker hij doet, hoe meer leu dat ook van hoe gaat verwachten. En dat gewoon normaal begint te worden. Ik weet niet of ieder wel eens dingen van tegen in de kum hoor ik gerne. Laat het weten. Je kunt een bericht sturen naar weltspraken@gmail.com of dit kun je op YouTube te staan. Dus laat het eronder in de commentaren. Of doe ons naar weltspraken@gmail.com. Heb je er zelf ideeën over? Ja, laat het gewoon weten. Je kunt ons op alle mogelijke wijzen bereiken. Wie zit inmiddels op Instagram? Wie zit op Facebook? Middag. Als je ons dan nog niet kan vinden, dan ligt het gewoon kets aan uzelf. Maar goed, dan nog heel leuk die altijd vraagt, is er lesmateriaal in? Nou, daar wordt aan de werkt. Onder andere Hendrik Jan Bukkers is daar druk met. Kan ik ook nog even verklappen dat ik daar binnenkort een podcast met ga opnemen. Dat is al heel mooi. Maar ja, er zit 4 lesbooks in het plat te over. Dus volgens mij een Nijntje is in Twijns vertaald, zelfs 2 keer. In Drijns kun je krijgen, in Gronings weet ik niet, maar vast waar. Wie hebt in Twente het lelijke Erneke. Ja, dat hangt gewoon helemaal van jezelf af hoe goed hij het zoekt en hoe belangrijk hij het vindt dat blijft. En wat je ook niet moet doen is, als de jeugd wat ouder is en die kan je het een keer op een andere wijze plat, als daar zie dat gewoon ziet, niet gaan verbeteren, mooi laten geworden, want daarmee laat je ze ermee spullen en zorg je dat ze er eigen manieren van platkuien krijgen die echt bij u past. Dus het hoeft niet per se hoe plat te zijn waar ze kuiert, als ze maar eigen plat kuiert. En als je kijkt naar andere spraken, ieder geslacht heeft daar wie zijn eigen wijze van kuien. En dat verschilt van geslacht tot geslacht. En dat is helemaal niet slim. Dat houdt een sprake levendig en flexibel. En daarmee past het zich steeds aan de nieuwe tijd. En als je dat tegenhoort, ja, dan wordt het een starre verhaal. En dan past het niet meer op de huidige tijd. Dan klopt bepaalde uitdrukkingen voor bepaalde technieken of technologie niet meer. Maar laat de jonge morgen er nou zelf met knoeien. Volgens mij is het er weer duur. Ik probeer het deze keer een beetje korter te houden. Maar er is heel veel wat ik kan doen om plat met de jonge wichter te kuien. Heb je er zelf ideeën over? Ik hoor ze gerne. Laat ze achter in de comments. Ja, ik ben gewoon heel benieuwd. Hoe pak je dat nou, Nelka? Ik bedoel, ik heb zelf geen kinderen, dus ik weet niet hoe het in de praktijk gaat. Hoe het in het dagelijkse leven toegaat. Maar
als ik ze zal hebben, dan zal ik er in ieder geval werk van maken dat ik ze in ieder geval in 2 spraken zal opbrengen. Want ja, volgens mij is dat gewoon heel belangrijk in het vuurbestaan van. Want we kunnen van alles uitdenken, we kunnen hele mooie lespakketten opzetten, maar de beste wijze is nog dat je het gewoon van toes uit met kringt. Dus, ik schijn alweer uit de nul, maar we zitten volgens mij alweer dik oude 10 minuten. Nee. Ik zal zeggen, leuk door het heen gaan, want dat is heel belangrijk. Want met heen gaan, doe het lengst en hou het lengste vol. Adieu.